Hoi, mam. In Wijk lagen we als leeggelopen ballen tegen muren, vlakgedrukt tegen de stenen, loodrechte huizen en buitenwijken. Tussen aanstekers en weiland en bussen deodorant. In Wijk hingen moeders over balkons als bloembakken, schreeuwden dat het etenstijd was. En wij rookten paracetamol of kerfden bloemetjes in strak getrokken huiden. Gooiden stenen naar reigers omdat ze zo clichématig langs de waterkant stonden. Wij maakten van meisjes knellende ritsen met tongen van ijzer en borsten vol sokken. Wij ontsnapten 's nachts aan moeders en vaders via steeds legere garages en dealers. In Wijk, onder de brug bij de sluizen, stonden we rond een wisha-bord. Maar de geesten die er dwaalden hadden nooit iets boeiends te vertellen. In Wijk droomde ik van een huis zonder NCRV-gids. Er vloog een huisvlieg door de kamer met zoveel gusto dat we hem Charles noemden. Charlie voor vrienden, naar Mingus. Ik probeerde hem alleen om te aaien te vangen met twee kleine jeneverglazen. Hij kon zijn vleugels zo strekken dat hij een vlinder leek. Probeerde alle zwart-wit films binnen te dringen. En Charlie begreep niet dat tikkertje op kwaad kan rusten, een spinnenweb van wilskracht niet onschadelijk wordt. Charlie ligt als God op de vensterbank. Ik bedoel, volgens mij flappert hij nog iets, maar zonder bijvoorbeeld een tijdmachine zie ik van zijn werken geen enkel effect. Ik ben er, heb geen extra's, val tegen de koelkast aan omdat ik geen toekomst heb. Dadelijk ben ik reeds 40 uur op, glij omlaag langs de stickers, grindcore band logo's, de Vans magneet, de Heineken magneet, de Ashbury magneet. De O'Hara-magneet die ooit kapot is gevallen, maar op is gekrabbeld en voort is gesleept in de lange schaduw van de Hertzberg-magneet. En ik herinner me de vereniging die 2 keer per jaar samenkomt om vodka jus te drinken, om te apenkooien. We zitten op een voor 60% verbrand parkbankje. Gemeente Wijk wil het niet vervangen. Het komt nog. Op nieuwjaarsdag ziet Wijk zwart van de plunderingen. Mike's open bomberjack likt aan de rugleuning. In zijn binnenzak 128 MB MP3-speler, haarlak, wiet, 1, 2 vloedjes, zandjevol, check, tig, pakjes, afspraak. Zilveren alfa, bioscoop, achterzijde, station. De klittenbandsluiting heeft een ezelspoortje vol kruim. En de laatste alweer. Het dashboard krult op in de rode Mazda 626 uit 1990. Waar ik met Jimmy uit voortkom, waar ik plots uitspring. Ik rol door het donker met mijn cv, mijn arme cv,
die hapert als de straatverlichting. Krabbel op en beweeg in de kleine ruimte tussen geslaagde mensen. Werkelijk, jongens, ik ben van jullie gaan houden. Jullie zijn zo goed gelukt als een dodo-kolonie. En ik begin langzaam te wennen aan al jullie vieringen, dronken van Mario Kart en Marx. Trek me alsjeblieft niet in twijfel zoals ik in twijfel ben getrokken. Zeg me of we op mogen staan. Gaan we al werken? Want mijn hoofd is rood geworden van de ijver in mij. En mijn handen zijn rood als mijn hoofd op een tafel vol replica's van Darth Vader's lichtzwaard. Dadelijk ben ik begeesterd, ben ik gelovig, ben ik niet meer mijn buik. Ben ik mijn buik en mijn rug en de dark side kruinen en vliezen vergeten. Ik ben mijn buik vergeten. Jullie zijn mijn buik vergeten. De lucht die we sinds de puberteit binnenhielden is ontsnapt. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.